Het is de dag van de vrijwilliger. Uit onderzoek blijkt dat Nederland de meeste vrijwilligers stelt, maar het aantal loopt drastisch terug. Ligt in ieder geval niet aan Natasja Koppers. Zij is al 3 jaar vrijwilliger bij de dagbesteding De Kolk in Hoogkarspel. En met veel plezier. Of wil jij het doen? Hier doen? De liefde van de cliënten. Ik word er heel blij van. En ik krijg zelf heel veel voldoening van. En dat is gewoon heel fijn. En voor de werknemers hier is het gewoon eventjes een stukje verlichting. Dat hun ook weer even wat meer aandacht hebben. Wat zie jij, Daan? Wat zie jij? De kerstboom opzetten bij de dagbesteding is lang niet het enige. Natasja doet nog heel veel meer vrijwilligerswerk. Ik heb een wandelmaatje. Ik heb heel veel altijd gedaan voor de carnaval. Daar zijn ook altijd weer vrijwilligers nodig. Op de lagere school van mijn dochter altijd. Op de theaterschool waar mijn dochter later zat. Ja, ik vind het gewoon belangrijk dat we voor elkaar klaarstaan en dat we elkaar helpen. Veel instellingen en verenigingen staan onder druk omdat het aantal vrijwilligers terugloopt. Daarom een dringende oproep. Nou, ik denk dat er heel veel wegvalt. En dat zie je denk ik al nu op de sportverenigingen. Dat je al heel veel hoort van als er geen vrijwilligers komen, dan moet de kantine dicht. Of dan wordt er minder schoongemaakt. Als je hier zoals wij vrijwilligers zijn, die zouden betaalde krachten moeten hebben, is onbetaalbaar. Dan wordt de zorg is al onbetaalbaar, dan wordt het nog meer onbetaalbaar. Ja, kijk maar waar je... Kijk, hier is een jonge heentje. Ik vind het wel mooi zo. Hè. Hier hangen er ook nog heentje. Ik vind het moeilijk om nu op de voorgrond te staan, maar ik doe het omdat ik gewoon hoop dat er veel meer mensen zien dat vrijwilligers gewoon heel hard nodig zijn. Kijk, hier komt een mooie bal zo, hè. Hoe word je vrijwilliger? Hoe makkelijk is dat? Je loopt ergens binnen en vraagt of ze vrijwilligers nodig hebben. Dat is de kortste klap. Zo heb ik het ook gedaan. En er is altijd overal wel wat te doen. Ja, doe het. Geef je op.